Van de hoge band kiest positie op het blok. Hij komt dus op achterstand. Dat weten we nu al. Weer knalt Schoeman van het blok af. En van de hoge band houdt de schade beperkt. Een halve lengte achterstand voor de Nederlander. Ook Neteling helemaal boven in beeld is goed weg. Maar nu al komt van de hoge band naast Schoeman te liggen. Het verschil is binnen de perken halverwege. Van de hoge band met het keerpunt. Wat gaat Schoeman dan toch hard? Meer dan een halve seconde onder het wereldrecordschema. En het keerpunt heeft Schoeman weer op voorsprong gebracht. Een halve lengte achterstand voor van de hoge band. Die wel zijn eigen race zwemt. En nu langs zij komt van de hoge band. Gaat er langs van de hoge band. Weet dat het nu kan, dat het nu moet. Van de hoge band. Wint! Hij wint! Van de Hogeband wint! Ja! Vreugde bij zijn moeder. Kijk eens, dit is ontlading. Alles valt nu van hem af. Goud voor Pieter van de Hogeband. Na een sensationele race. Wat een race zeg. Wat een ongelooflijk spannende race. Wat was die Schoeman goed. Wat ging hij hard ook na het keerpunt. Kijk eens naar die klappen met de benen. Maar dan van de Hogeband. Die zo fantastisch zijn eigen race zwemt. En vol aantikt. En dat is het verschil. Want het verschil uiteindelijk in tijd is slechts 600ste van een seconde. Van de hoge band doet hier iets wat Mark Spitz, Jim Montgomery en Matt Biondi bijvoorbeeld nog nooit is gelukt. Hij prolongeert de titel op de 100 meter vrije slag, het koningsnummer. Hij is de koning. En hij schaadt zich nu in het rijtje van Duke Kahanamoku, Johnny Weissmuller en Alexander Popov. Zo groot is van de hoge band nu. Hiermee is hij een Olympische legende.